Knoflook kweken in je tuin of op balkon. Waar moet je op letten? Heb je een knoflookteentje over? Of is een teentje al uit zichzelf gaan groeien en kan je het niet meer gebruiken? Plant zo'n teentje dan ergens in je tuin, het liefst op een zonnige plek. Wanneer plant je knoflook in je tuin of op balkon? Je kan bijna altijd knoflookteentjes uitplanten, zolang de grond maar niet bevroren is. Maar wanneer je kan oogsten en hoe snel je een plantje uit de teentjes ziet groeien, ligt aan het moment waarop je dus geplant hebt en de plek waar je hebt geplant. Waarom zie je nog geen plantjes groeien uit de knoflookteentjes? Dat hangt af van wanneer je de teentjes in de grond hebt gestopt en waar je ze hebt gestopt. Ik heb eens knoflook op twee plekken in mijn tuin geplant om uit te zoeken wat de beste plek zou zijn. Deze teentjes heb ik geplant waar in de winter minder zonlicht is, maar in de zomer schijnt hier veel meer de zon, wel minstens 4 uur lang. Binnen een paar weken, en dat is dus nog voor het einde van de maand, zag ik de knoflookplanten al uit de grond komen. Nu moet je wel weten dat ik hier begin oktober heb geplant en dat is ook de ideale datum om te planten voor goed resultaat. Maar in hetzelfde jaar heb ik in februari hier geplant op deze schaduwrijke plek. In de zomer staat het hier vol met de planten van de buren, dus dan schijnt hier minder de zon. Maar nu hier in de winter zijn hun planten nog kaal en dan lijkt er dus wat meer zon te schijnen. Pas een heel jaar later, in februari in het volgende jaar, zag ik de knoflookplant ineens uit de grond komen. En toen was ik dus al lang vergeten dat ik hier een teentje in de grond had gestopt. Hier plant ik dus geen teentjes meer, want de oogst was ook erg mager. Ik krijg hier kleine bollen met kleine teentjes. Plant je vlak voordat het gaat vriezen, dan zie je pas later in de winter opkomst. Wanneer de temperaturen omhoog gaan, dan komen de plantjes op. Hier heb ik in november geplant. 2 maanden later, toen de grond niet meer bevroren was, toen kwamen de plantjes pas op. Je kan ook goed zien dat de voorste plantjes sneller groeien dan de achterste. Blijkbaar krijgt het voorste deel eerder en daarom ook meer zonlicht dan de achterste plantjes. Waarom zie ik meerdere plantjes uit 1 teentje groeien? Er zijn 2 soorten knoflook. Als je ineens veel plantje uit 1 teentje ziet groeien, dan heb je waarschijnlijk een softneck variant geplant. In de grond groeit hier nu meerdere knoflookplantjes. Graaf ze op, haal ze voorzichtig uit elkaar en plant ieder plantje op een eigen plek met genoeg ruimte om zich heen. Zo'n 10 tot 15 centimeter tussen de plantjes is voldoende. Waarom groeit deze vreemde stengel? Dit is een hardneck variant. Zo herken je gelijk het verschil tussen een softneck en een hardneck knoflook. Deze bloemstengel knip je weg, zodat de energie niet verloren gaat aan bloei en dus in de bol gaat. Niet weggooien, want dit is wel lekker om mee te koken, bijvoorbeeld lekker om te wokken. Wanneer kan ik oogsten? Als je begin oktober de teentjes hebt geplant, dan kan je in de maanden juni en juli de planten in de gaten gaan houden, zodat je kan zien wanneer je kan oogsten. Zie je de onderste 3 bladeren bruin worden, dan kun je oogsten. Als je twijfelt, dan graaf je alvast de voorste op om te zien hoe de bol eronder in de grond uitziet. Waarom zijn mijn bollen kleiner dan bij anderen? Dit kan meerdere oorzaken hebben. De hardneck variant, dus de variant waaruit je een bloemstengel ziet groeien, die maakt grotere bollen en de knoflookteentjes zijn dus ook groter. Maar dan moet je wel genoeg koude dagen hebben gehad in de winter. Hoe kouder, hoe groter de bollen. De softneck variant is veel makkelijker om te kweken en het is niet afhankelijk van de kou, maar ja, je krijgt wel kleinere bollen als oogst. Als je de knoflookplantjes voedt met kaliumkorrels, dan helpt dat bij het ontwikkelen van de bollen in de grond. Maar ik moet wel zeggen dat genoeg ruimte tussen de planten houden, tussendoor onkruid wieden en genoeg koude dagen bij hardneck varianten, daarbij krijg je grotere bollen dan wanneer je alleen maar voedt met kalium. 2 weken na het voeden met kaliumkorrels kan je ook een laag compost aanbrengen tussen de planten. Dit helpt ook erg goed voor de ontwikkeling van de planten en je geeft dus weer gelijk extra voeding aan je planten. Waarom is er geen vlies meer om mijn knoflookbol? Ik heb hier waarschijnlijk te lang gewacht met het oogsten, waardoor de bollen dus niet meer veilig in hun laag zitten. Deze bollen ga ik het eerst gebruiken, want ze kunnen dus niet meer voor later in het jaar bewaard worden. Zien je knoflookbollen er zo vreemd uit, dan is het goed mogelijk dat je grond voor een lange periode te nat is geweest. Dit was het jaar waarin het zo ontzettend veel heeft geregend en de slakkenplaag toen ook op het ergst was.
De knoflookoogst hangt behoorlijk af van het weer. Geef dus niet op als de oogst wat tegenvalt de eerste keer. In elk geval zullen de slakken hier niet zo snel het voor je verpesten als bij andere moestuinplanten. Dus lekker om mee te starten. Abonneer op mijn kanaal als je meer informatie en tips wilt over het zelf kweken in je tuin.